zijn er weer. Welkom bij de WeConnect podcast. Aruba, Bonaire, Curaçao, Nederland, Saba. Welkom iedereen. We zijn er weer met een 13e aflevering. En voor degenen die het niet weten, ik ben Soufar Milaert, 27 jaar oud, pedagoog en productieassistent bij Stichting WeConnect, waar ik de Nederlandse workshops organiseer voor de Caribische studenten en young professionals. Maar vandaag ben ik jullie host, samen met mijn collega Christopher. Ja, dat klopt. Vandaag host ik de podcast samen met Soufarmi. Ik ben ook productieassistent bij Stichting WeConnect en inmiddels 5 jaar student in Amsterdam. Vandaag de gast is Kyrien Faveres. We hebben alle drie een relatie met de Nederlands-Caribische eilanden. Zo zijn Soufarmi en ik geboren en getogen op Curaçao en heeft ook Kyrien ouders uit Suriname en Curaçao. Er is alleen één verschil. Kyrien is opgegroeid hier in Nederland. Nou, vanuit deze 3 perspectieven willen we het gaan hebben over deze verschillende culturen en identiteiten, hoe we ons moeten aanpassen hier in Nederland en misschien ook de discriminatie die hier ervaren wordt. Welkom bij de WeConnect podcast. Kan je een beetje vertellen over jezelf, wie je bent, hoe oud je bent, of je nog werkt of studeert? Tuurlijk, mijn naam is Kyrien. Ik ben 23 jaar oud. Momenteel ben ik master in business administration aan het doen. Specialisatie leadership en change management. Ik ben afgestudeerd socioloog. Dus vandaar dat ik ook hier zit. What else? I think that's it. En wat kun je ons een beetje vertellen? Want we gaan het hebben over etniciteit, identiteit. Als ik jou vraag van wat is jouw etniciteit, wat is je identiteit, wat kan je daarover vertellen? Qua etniciteit ben ik half Curaçaoener en half Surinaams. Als mensen me vragen wat mijn afkomst is, dan zeg ik vaak Nederlandse. En dat doe ik bewust, omdat dat een gesprek triggert. Omdat ik me altijd afvraag, waarom stel je mij die vraag? Stel je het uit nieuwsgierigheid? Of is het dat je iets zoekt? Ja. Dus ja. Oké. Dus je zou kunnen zeggen dat je dus eigenlijk drie culturen hebt. Absoluut. Ja, zeker. En met welke identificeer je je meer? Want je bent wel hier geboren en getogen. Ik denk niet dat het per se is dat ik me meer identificeer met het een of het ander. Ik denk dat ik de mix ben van alle 3. Dus ik ben echt een smeltkroes. En het is niet voor mij dat ik zeg van ik ben meer dit of ik ben meer dat. Dus daar maak ik niet zoveel onderscheid in. En hoe is dat dan voor jou, Soufarmi? Want je hebt ook een journey meegemaakt. Getogen of geboren getogen op Curaçao, maar inmiddels heel lang in Nederland. Wat is het? 7 jaar, 8 jaar? Nou, bijna 10. Oh my god. Nee. Ik ben inmiddels nu 8 jaar. Ik woon 8 jaar in Nederland. En inderdaad, zoals je al zei, geboren en getogen op Curaçao. Mijn hele leven op Curaçao gewoond. 2016 verhuisd naar Nederland om te studeren zoals veel van ons doen. En uiteindelijk ben ik gebleven. En nu heb ik dus ook de helft van mijn familie is dus Nederlands, omdat ik ga trouwen met een Nederlandse man. Oké. Dus het is ook een soort van 2 culturen die samenkomen. Wat mooi is dat dan? Een Nederlandse schoolfamilie, maar eigenlijk zelf een Curaçaose familie. Klopt. Nou, omdat ik in Nederland heb gewoond, ben ik het al soort van gewend. Dus het is niet iets dat je denkt, oh nee, maar het was wel, wanneer we samenkomen, bijvoorbeeld bij feestjes, zie je dat het anders is. Dus dat is wel grappig. Mijn schoolfamilie was dus laatst april naar Curaçao gegaan, naar mij thuis. Was het voor het eerst? Ja, toen hebben ze mijn hele familie leren kennen. Jeetje. En dat was heel grappig, want toen zei mijn schoonmoeder van, waarom zit iedereen? En ze dacht van, want bij feestjes bij hun thuis is het altijd staand en echt een beetje actiever. Ja. Maar bij ons hebben we al die groottantes, die gaan echt niet staan. Die zitten gewoon de hele avond. Juist. Dus daar zie je zeg maar van die kleine verschilletjes al. Maar het is wel prima. Voor mij is het toch wel een beetje anders. Ik ben ook geboren getogen op Curaçao, maar zoals jullie zien ben ik eigenlijk gewoon toch wel Nederlands. Mijn vader is ook geboren op Curaçao, mijn moeder was 2 toen ze van Zwolle verhuisden naar Curaçao.
Ja. is ja, Dus gewoon Curaçaoënaars. ik voel me Ja. echt Curaçao's. Maar hier in Nederland, 5 jaar hier, zou ik zeggen, I found my way here as well. Weet je, nu na zoveel jaar, we manage. We're managing here. Ja, Ja. precies. Good way to say it. Ja, precies. Nee, maar ja, dus dat is interessant. Van hoe je afkomst je identiteit bepaalt. Ja, zeker, zeker. Want als we het hebben over identiteit, Kirian, wanneer was het voor jou een besef van ik ben een identiteit aan het ontwikkelen of ik ben net anders dan andere meiden hier in Nederland? Ik denk dat het voor mij heel erg begon toen vanaf de leeftijd van groep 6, 7. Ik denk dat je dan 8, 9 jaar oud bent. Want ik ben opgegroeid in Diemen, dus dat is best wel een wit dorp eigenlijk. En je kon echt op je handen tellen in de klas hoeveel zwarte kinderen er waren. En voor mij was dat op dat moment dat je dan begint te realiseren van... Oh, I do have a color. Weet je bent er daarvoor eigenlijk nog helemaal niet zoveel mee bezig. Totdat je op een gegeven moment wel bijvoorbeeld... Je menstrueert eerder, dat soort dingen. En dan loop je dus tegen grote mensenproblemen aan... terwijl de helft nog steeds aan het spelen is met poppen. En dat is wanneer je zeg maar begint te komen van... oh, ik ben een beetje anders. Dingen gaan sneller bij mij. Dus ik denk dat het daar echt voor mij is gaan. Ik had dat nooit, zeg maar, op die leeftijd. Want op school, ja, ik was op Curaçao. Andere zwarte meisjes, iedereen was heel snel in de puberteit. Dus dat zijn echt van die kleine dingen dat je nooit aandenkt. Van, oh, daar zit er ook een verschil in. Ja, en jouw medestudenten of medescholieren zagen eruit zoals jou. Ja. Dus die confrontatie van, oké, ik zit in een omgeving waar ik anders ben, is toch wel, denk ik, specifiek aan jouw situatie hier in Nederland. Wanneer had je dan het gevoel dat je ook moest gaan aanpassen? Of was dat niet een gevolg van die realisatie dat je anders was? Ik denk dat de realisatie daar nog niet echt een groot verschil heeft gemaakt. Want ik denk dat je daar dan gewoon nog... Je bent nog best wel jong, dus je gaat gewoon mee met wat er gebeurt. You go with the flow and that's whatever, zeg maar. Ik denk dat dat echt pas kwam toen ik echt goed de puberteit hitte, weet je wel. Dan ben je op de middelbare school. En dan moet je opeens je eigen soort gaan vinden, weet je wel. Omdat je wilt je helemaal thuis gaan voelen. Want je wordt steeds sterker in je identiteit. Je leert steeds meer mensen kennen die al sterk staan in hun identiteit. En dan ben je een beetje van, oké, so what now? Ja. En ik denk dat het daar voor mij echt is begonnen. En waar moeten we aan denken? Wat waren de aanpassingen die jij voelde dat je moest maken? Of welke aanpassingen wilde jij maken? Ik denk dat je wat unieker wilt zijn. Want voorheen, you just blend in perfectly. Because you're used to blending in, right? Je bent gewend dat je je naar een bepaalde maatstaaf gedraagt. En dat je daar gewoon in past. En je wilt niet het buitenbeentje worden. Terwijl het op de middelbare school juist was van soort zoek soort. En wat ben je nou? Dus je moest je kliekje uitkiezen. Juist. En En voor kliekje had je dan? ik had best wel een gemixte kliek, to be honest. Maar het was dus eigenlijk voornamelijk alles niet Nederlands. Dus dan hebben we het echt over wit Nederlands. Dat hadden wij dus eigenlijk bijna niet in de groep. En alles daar buitenom hadden we dus wel. En daardoor leerde je ook heel veel van elkaars culturen. Maar als iemand jou dan vraagt van... Oh, spreek je Papiamento? Dan wil je zeker zijn van... Ja, oké, dan vertaal dit voor me dan. En dan wil je zeker zijn van je zaakjes. Snap je? Je wil niet half, een beetje shaky, zo overkomen. Dat wil je niet. En ik hoor je zeggen wit Nederlands. Leg dat een beetje uit. Wat is het verschil tussen een witte Nederlander en een andere Nederlander? Jawel. Clearly I am. Nee, ik maak altijd het onderscheid tussen zwart en wit. Oké. Of wit Nederlands en zwart Nederlands. Want als ik zeg niet Nederlands, daarom dat ik mezelf ook corrigeerde, ik ben ook Nederlands. Dus heb ik mezelf dan net uitgesloten als ik zeg niet Nederlands. Want ik identificeer me natuurlijk ook als Nederlander. Dus onder andere ook.
En dat is de reden waarom ik dus een harde lijn maak tussen wit en zwart. En het is alleen maar wit of zwart voor mij. Dus het is niet blank en bruin of blank en gekleurd. Of I don't do that. En dat heeft bij mij, zeg maar, een staartje vanuit slavernij. So I always say white and black. Leg dat een beetje uit. Welk staartje uit slavernij, waar vloeit dat uit voort? Blank werd vroeger gezien als soeverein, als superieur, als elite, dus verheven. Het woordje specifiek. Het woordje specifiek. En dat is niet een woord waarmee ik me wil associëren. Dus vandaar dat ik ervoor kies om te zeggen wit. Ja. En dan daartegenover zwart. En heel vaak klinkt zwart heel erg hard als we dat kiezen. Ja. But it ain't that deep. Maar dat is gewoon vaak omdat het stigmatiserend geassocieerd wordt met iets negatiefs. Dat wij daar niet voor kiezen. Maar je kan niet zeggen, voor mijn gevoel kan je niet zeggen blank en gekleurd. Because that's not the way for me. So it's either black or white. Of niet wit Nederland. Et cetera. Ik denk dat we op de eilanden nog wel een beetje geneigd zijn om die blanke kleur te gebruiken. En dat is volgens mij ook, vooral Amerikaans, zeg je volgens mij wat makkelijker black and white. Ja, klopt. Hoe voel jij je daarin? Ja, net zoals je zegt, weet je, als ik kan het in het Engels heel makkelijk zeggen, I'm black and white people en zo, maar dan als je het in het Nederlands, dan heeft het meteen een soort van een lading of zo. En ja, als je het bijvoorbeeld gewoon zegt naar iemand toe. Dus dat is wel grappig, want toevallig deze week had ik een discussie op werk en toen vroeg ik aan een collega, ben je blank of wit? En toen zei hij blank. Oké. En toen dacht ik, oké. En toen moest ik denken aan jullie. Dacht ik, oké. En eigenlijk als ik daar meteen vervolgvraag op mag stellen, ervaarde je dat toen als een microagressie, die onbewustzijn van, ja, toch wel die verschillende ladingen in termen? Met de kennis die ik heb over de term, weet je, over ons gesprek, toen was het, op dat moment was het wel van in mijn hoofd, waarom zeg je blank? Waarom zeg je niet dat je wit bent? En ben je de confrontatie aangaan? Heb je dat gevraagd? Nee, ik ben op dat moment de confrontatie niet aangegaan. Nee, anders zou het een bigger issue worden. Dan moest je gaan educate. Dus toen dacht ik van, oké. Maar ik zei wel van, ja, maar je bent ook wit, toch? En toen zei hij, ja. Maar het was wel een beetje een situatie dat ik dacht, oké. Ik snap het nu wel, weet je. Dat nuance bij die woorden. En misschien is het gevoel ook van beide kanten, hè? Ik denk het wel. Ik denk ook dat, vooral omdat eigenlijk als we denken aan huidskleur, denken we niet in wit en zwart. En dat is denk ik ook de reden waarom je collega dan zegt, nee, maar ik ben blank. En dan zeggen wij, ik ben gekleurd. En dan, we all good, right? En ik begrijp het ook wel, maar als je de lading inderdaad erachter kent, dan maak je dus een andere keuze. En dat is ook de reden waarom ik altijd bewust een andere keuze maak. Maar dat geeft mensen nog best wel het gevoel van, zijn ze nou zwart? Ja. Zijn ze nou wit? Ja, het is meteen een... Het is gelijk een wow. Even though, als we het goed willen doen zonder elkaar kwalijk te nemen daarin, is het gewoon zwart en wit. Ja, zeker. Want jij benoemde al microagressie. Heb jij, zeg maar, want je zegt ja, je komt uit Diemen, een wit dorp. Heb jij microagressie, racisme of iets dergelijks meegemaakt toen je, bij het opgroeien hier? Ja, ik denk in het opgroeien in Diemen zelf niet per se. I had a very great childhood. Maar daarbij moet ik wel zeggen dat ik bijvoorbeeld hoogopgeleide ouders heb. Dus mijn ouders die waren well aware of waar wij wonen, welke gedragingen in de cultuur er zijn, welke ze mee willen geven en wat ik mee heb gekregen. Dus dat is ook de reden waarom ik ook aan het begin zei van I blended in perfectly, even though I was different. En ik denk dat daardoor voor mij microagressie ook überhaupt nooit echt heeft opgevallen, totdat ik eigenlijk ging studeren.
En de wegen daar naartoe, weet je wel. Dus dat je op de middelbare school heb ik bijvoorbeeld het VWO gedaan. En dat er toch wel, als we gesprekken hebben over wat voor opleiding doe je, dat als ik dan aangeef, ik doe het VWO, dan was het, oh, oké. Like they were kind of shocked and impressed as well. En dan denk ik bij mezelf, but why are you? Ja. En Dus ik, dat vooroordeel was eigenlijk ja. een soort van een microagressie van, hè, waar komt dat vandaan? Exactly. En dat is ook gewoon voordat ik door ging studeren naar de Unie. Als je dan het gesprek aangaat van, oh, doe je het HBO? Doe je het MBO? But it's never the Uni. And I'm like, but why is that? I understand where you're coming from, but it's like hurtful if you say it out loud like that. Because you're not taking into considering. You're not considering that I could do something else, right? Precies. En je vertelde, je hebt hoogopgeleide ouders, of allebei de ouders zijn opgeleid, en dat je mede daardoor in hun opvoeding toch gewoon een beetje hebt meegekregen hoe je in deze maatschappij jezelf kan voortbewegen. Denk je dat dat jou nog een bepaalde edge geeft of anders plaatst in de maatschappij ten opzichte van bijvoorbeeld een Soufarmi die 18 jaar op Curaçao heeft gewoond en niet echt die Nederlandse opvoeding heeft meegekregen? Dus denk je dat daar nog een verschil in zit? Absolutely. Ik denk voornamelijk dat het is dat weet Soufarmi misschien meer. Wij zijn wat individualistischer, we zijn wat directer. En dat zei ik ook laatst van bijvoorbeeld, ik ben best wel goed gebekt, zeggen we dan. Best wel mondig, ik kan lekker pittig zijn, maar ik weet mijn grenzen ook heel goed. En bijvoorbeeld als ik dan terug ga naar Curaçao en we kijken naar bepaalde dingen op het eiland die bijvoorbeeld anders eraan toe gaan dan dat ik met een Europese blik zou willen zien en het beter zou willen zien, dan kan ik bepaalde dingen niet op dezelfde manier zeggen als ik hier thuis in Nederland zou doen. Want waarom? Waarom doe je zo frisco? Je komt van Hollanda, weet je wel? En daar komt ze met haar attitude aankakken. Terwijl, dat is natuurlijk niet de intentie waarmee je komt. Maar dat zijn wel gebruiken die ik vanuit hier heel erg heb. En dat ik juist wanneer ik naar het eiland terug ga, dan moet ik uitkijken dat ik bepaalde gebruiken niet kon brengen. Snap je? En ik denk dat Soufarmi dat andersom misschien ook heeft ervaren. Van als jij vanuit Curaçao naar hier komt, dat het een hele andere cultuur is dat hier leeft. En wat er van je verwacht wordt. Zoals je zei, ook laatst over spreekwoorden gebruiken. Als jij geen idee hebt waar spreekwoorden vandaan komen en wat ze betekenen, you're like, okay, what is going on? Ik had mijn eerste voetbaltraining hier, zei een coach over anders is een kast van een vent. Nou, first of all, vent. Een kast? Ja, first of all, vent is niet echt een woord dat we vaak gebruiken op Curaçao. Ik wist wel wat het betekende. Een jongen. Ja, een kast van een vent. Van, wow, dat heb ik nog nooit gehoord, weet je wel. Ja. Dus dat is inderdaad is wel grappig. Ja, zeker. Dan kom je in die situaties en dan is het altijd van, oké, ik begrijp het niet. En dan is het, zeg maar, voor mij is het dan ook zo'n moment van, oh, alweer iets dat ik niet begrijp. Alweer iets dat ik niet weet. En dan moet ik het nog gaan uitleggen, weet je. En opvragen voor verduidelijking, et cetera en zo. Dus het vraagt ook telkens iets extra van je om, aan die, weet je, die Nederlandse maatstaf, om mee te kunnen doen met al dat. En na 8 jaar hier wonen, ben ik nog steeds niet daar. Ja. Ja. En jij zei net, je bent goed gebekt. Ja. Ik ben ook een persoon die ook, zeg maar, direct kan zijn en zo. Maar ik ervaar dat wanneer ik het doe, dan wordt er meteen een oordeel getrokken. Weet je, dan word je meteen gezet voor de angry black woman. Maar ik ben benieuwd, is dat ook zo bij jou? Of is je ervaring dan ook net iets anders? Depending on the situation. Dat is nog best wel... De situatie maakt of breekt je heel snel. In de ene situatie kan het verwacht worden dat je mondig bent. En in de andere situatie is het een shock dat je mondig bent. En vooral in de situatie waarin je een shock bent, kan je dus dat labeltje krijgen van de angry black woman. Maar ook daarin
dat zijn dus bepaalde vaardigheden, bepaalde skills van nuances die je eigenlijk zou moeten kunnen gebruiken, waardoor je niet belabeld wordt als de angry black woman. En ik denk dat ik die label minder snel krijg, because ik weet hoe het ruilt en zelt. Lekker spreekwoord weer ertussen. Maar ik weet gewoon hoe het gaat. En daar kan ik me ook best wel naar schikken. Dus voor mij valt dat vaak nog wel een beetje weg. Ondanks, I still am a black woman, right? Ik vind het wel interessant om een beetje de spanning er weer een beetje in terug te krijgen. Want jij noemde eerder dat als jij terug gaat naar Curaçao, en ik neem aan hetzelfde voor als jij naar Suriname gaat, dat je je ook een beetje moet aanpassen. Dat mensen daar ook zeggen, nota fresco asina, weet je? Ja. In hoeverre kunnen we dat ook bestempelen als microagressie of discriminatie of een manier van aanpassen? Ik kan me voorstellen dat het allebei de kanten op is. Wat denken jullie daarover? Ik weet niet. Ja, kijk, het is niet de positie waar ik in zit. Hè? Want voor mij, weet je, als ik terug naar Curaçao ga, dan is het gewoon juist een plek waar dat ik dit kan doen. Juist. En vrij zijn, weet je. En in Nederland is het toch wel dat ik steeds aan het opletten ben voor dingen, voor cultuur, niet de verkeerde ding te zeggen. Of hoe ik praat, mijn accent, et cetera. Weet je, dus... Precies, ik denk dat het ook vooral taalverbonden is. Nou, Vanuit Curaçao moet je een nieuwe taal spreken hier in Nederland. De Nederlandse taal. En omgekeerd, als een Nederlander naar Curaçao komt, verwachten we ook een beetje dat ze Papiamento spreken. Alleen heb ik wel door dat er een bepaalde community is op Curaçao, de Nederlandse community, die echt weigert Papiamento te spreken. Nou, dat omgekeerd ga je nooit hebben. teruggaan naar Nederland en het aanpassen. Heb jij, Krien, dat je soms aan het code switchen bent? In, zeg maar, als je bijvoorbeeld met je zwarte Nederlanders bent of de witte Nederlanders, dat je dan toch wel iets moet aanpassen dan wanneer je met een andere crew bent. Ja, absoluut. 100%. Definitely. I think I'm always code switching. En het enige moment dat ik dat niet doe is thuis. Ik ga bijvoorbeeld naar de universiteit en mijn klas is voornamelijk wit en dan ook wel international white. Maar ik kan op mijn handen tellen, op 1 hand tellen, how many black girls there are in the room, or even black people in the room. Laten we het even op die manier stellen. En ik denk dat ik me continu aan het aanpassen ben. Want ik weet nog, bijvoorbeeld, ik heb stage gelopen bij een heel leuk bedrijf. Grote non-profit. En ik weet nog dat als ik daar een dag op kantoor was geweest en ik kwam thuis en ik sprak Nederlands, dat mijn vader zei, zo, je klinkt als hun. En dat ik gewoon even uit mijn rol moest stappen van, oh ja, I'm not there anymore, I can let it go. Ik hoef niet meer in die rol te zijn van super formeel Nederlands en met dezelfde grappen en alles proberen mee te doen. But it's very tiring, om heel eerlijk daarin te zijn. Omdat je bent eigenlijk, je wilt heel graag jezelf zijn, maar als je te veel jezelf bent, pas je er ook weer niet helemaal tussen. So you're automatically, of ik in ieder geval, I am automatically switching. Is dat wat jij ook heel erg meemaakt? Heb jij bijvoorbeeld, en jouw vader zegt, hey, je klinkt als hun, en dan een beetje dus de universitaire kringen. Maar ik heb wel eens het op meegehoord vanuit Curaçao, Bama Cambia. Heb jij dat ook? Sowieso. Ik bedoel, ook van mijn eigen familie. Kijk, en het is niet alleen maar de taal of zo, maar het zijn ook de gedragingen. Wij zijn heel erg strikt op tijd. En dan ga ik naar Curaçao en ik erger me zoveel aan. En dan wil ik gewoon op tijd zijn. Was zo van, waarom kom je met je... We zeggen, kom je makamba na nog zijn die kaas Maggie, toch? Dus, weet je, echt van die dingen dat je denkt, maar ja, dit is ook het cultuur waar ik gewend ben. Aan die striktheid, aan de tijd en zo.
En het is niet dat ik verkaasd ben of zo, misschien een klein beetje. Maar ik ben gewoon mezelf. Ik ben nog steeds gewoon mezelf. Gewoon, er komen andere dingen erbij. Ja. Maar het maakt me niet minder Curaçaoenaar. Nee, en als Curaçaoenaars of van de eilanden, die dingen die erbij komen, mogen wij ook wel hebben. Ja. Hoe is het bij jou dan? Ja, bij mij is het dan, ik weet niet, ik had in Nederland natuurlijk, heb ik dat eerste hokjesplaatsen niet gehad zoals jij dat zou hebben gehad, of jij het denk ik ook zou hebben gehad. Op eerste gezicht ben ik gewoon Nederlander, letterlijk. Maar ik krijg het een beetje reverse, dat zodra ik mijn mond openmaak, of maakte, dat dan is van, waar kom je vandaan, waar kom je vandaan? Überhaupt die vraag vond ik al heel intimiderend. Dat zijn vragen die we op Curaçao nooit aan elkaar stellen. Waar kom je vandaan? Wat is je seksualiteit? Wat zij houdt? Hoe oud ben je? Ben je een punker of ben je een rocker? Weet je, dat soort dingen. En dat is echt denk ik ook iets typisch Nederlands. Maar in culturele aspecten wel gewoon aanpassen. Bijvoorbeeld, ik kan nog herinneren dat ik het heel gek vond om iedereen met de lunch een broodje kaas te zien eten. Ja, op Curaçao lunchen we niet met brood. We komen van school en we eten gewoon goed warm maal, weet je wel? Dat soort dingen. Maar ik kan dat niet meer. Ben jij... Ja, Nee, ik ga naar Curaçao en voor de periode dat ik op Curaçao ben, eten we warm in de avond. Echt? Ja, ik kan het niet meer. Warm in de middag, dat doe ik niet. Oh my, oké. Ik eet het nu, ik gooi mijn moeder en mijn oma structuur over en ik zeg warm in de avond. Oké, dus je drinkt het ook af. Ja, het is like warm in de middag. Nee, precies. Kijk, sommige dingen kan je echt wel gewoon overnemen en aannemen. Want het andere ding wat ik heel gek vond was... Op Curaçao is het altijd 30 graden, het hele jaar rond. Laten we zeggen rond de 30 graden. Maar in Nederland is het voor de helft koud en de andere helft warm. Dus als het hier zomer begint te worden, iedereen trekt de kleren uit. Het is 25 graden, mensen liggen naakt in het park. Nou, op Curaçao moet je echt niet naakt op het strand gaan liggen, want dan gaan mensen je echt wel een beetje soort van weg willen sturen van, hey, dit is niet netjes. Dit is niet de culturele norm hier. Ja. Nou, 5 jaar verder, zodra één zonnestraal doorschijnt, weet je wel. Ja, want dat zijn ook gewoon landspecifieke dingen. Je hebt de helft van het jaar de zon niet gezien, dus de beste kans pak je dan ook meteen. Dus ja, in die manier wat jij zegt, je mag ook veranderen, je kan ook veranderen. Ja. Dus definitely. En accent. Accent was wel echt een ding. Ik kan nog herinneren, ik kwam bij de studievereniging. En ik dacht, studievereniging Congo, zo heet het, van de biologie. En ik vroeg, waar moet ik wezen voor de studievereniging Congo? En de receptionist keek naar mij van, wat zegt deze guy nou weer? En dan 3 keer Congo, ja, studievereniging studievereniging Congo. Dus ja, dus toen voelde ik me een beetje gecorrigeerd op een fout die ik niet per se maakte. Ja. Klopt. Maar we hebben het gehad over de code switching, de microagressie en het aanpassen. Maar at the end of the day, want jij zegt ook, je moet je toch wel op een gegeven moment aanpassen. Maar de vraag is eigenlijk, moeten we ons blijven aanpassen? Ik vind dat een hele lastige vraag. Omdat ik denk van, tuurlijk, je ergens aanpassen, it's okay, want er heerst hier ook een cultuur. En ik denk dat als je je helemaal niet aanpast, dan doe je dus afstand van een cultuur en dan krijg je dus juist meer wrijvingen en meer botsingen. Maar ik denk wel dat cultuur is something fluid. Dus ik denk dat we kunnen geven en nemen in elkaars culturen. En ik denk dat er een middenbalans moet zijn tussen jij die totaal jezelf kan zijn en jij die je totaal aanpast. Snap je? En doordat je geeft en neemt, ontwikkel je ook een, we zeggen dat, meer samenhang, meer cohesie. En dat je ook meer van elkaar kan leren en open staat voor elkaars perspectieven en welke perspectieven anders zijn dan de jouwe, maar dat je
het gesprek op een normale manier durft aan te gaan zonder dat je je defended voelt. Zonder dat je het gevoel hebt dat iemand je daadwerkelijk aan het aanvallen is, terwijl iemand je iets aan het bijbrengen is. Ja. So ja, Het feit dat je moet opkomen voor jezelf is een hele unieke ervaring. En wil je eigenlijk niet hoeven doen. Je wilt gewoon binnenlopen en hetzelfde zijn. Hoe navigeer jij je daarin? ik denk dat ik daardoor altijd wel me een beetje aanpas. Maar ook nog tegelijkertijd laat zien wat mijn identiteit wel kan. Want ik wil niet als die luie Antillianen bestaan niet eens, maar als die luie Antilliaan gezien worden. Dus je wilt jezelf een beetje bewijzen. En aan de andere kant wil je ook laten zien van, kijk, dit is wat een Antilliaan ook kan. So, navigating through it. Ik denk dat het een beetje je stinkende best doen is. Ik denk dat het een beetje soms te veel voelen is. Weet je wel, dat je te veel op je schouders hebt. Maar ik denk ook dat er heel veel kracht en heel veel moois in zit. Doordat je in de positie staat to educate somebody, waarvoor iemand het als normaal ziet, that you can shake up the perspective and show like, hey, jouw stereotyperende beeld of jouw denkwijze van vooroordelen of jouw manier van handelen is niet waar ik of wij voor staan als je mij ziet als wij of als je me ziet als ik. Ja. Zo ja. Hele mooie. Super. Hele mooie afsluitende zin eigenlijk. Ja, klopt. Maar voordat we afsluiten, we hebben weer een stelling van de maand. Dat doen we elke keer. Een stelling die we heel kort even bespreken. Even kijken. Chris, wil jij de stelling even... Ik pak de stelling. Deze? Yes. Oké, dit is een hele... What is coming? Het Sinterklaasfeest moet niet aangepast worden op de Caribische eilanden. En wat verstaan we onder niet aanpassen? Is het daar nog steeds traditioneel Zwarte Piet dus en dat het everything? gewoon- Like, ja, zoals het... zoals het was? Ja. Ik denk dat het cultuursensitief is. Ik denk dat het echt ligt aan... Hebben ze op de eilanden er ook zoveel problemen mee als hier in Nederland? Zoals jullie zelf ook aangaven. Op de eilanden voel je geen cultuurverschil. In Nederland voel je wel degelijk cultuurverschil. En hokjes plaatsen en alles wat daar maar bij komt kijken. Dus terugkomend op de stelling... Ik denk dat je dat over moet laten aan de mensen zelf. Is het iets wat kwetsend is op de eilanden? Is het iets dat gebruikt wordt zoals hier in Nederland om te stigmatiseren, om vooroordelen, om te stereotyperen? En het rijtje goes on en on en on natuurlijk. Want ja, als dat niet heerst, dan is er misschien niks om aan te passen. Maar aan de andere kant kan je ook zeggen, laten we het dan gelijk trekken en overal roetveeggebieden doen. Want dan hebben we het beste van allebei de werelden, right? The kids are still happy dat er cadeautjes in de zak zitten, want daar draait het hele feest om, toch? Ja, zeker. Volgens mij was er in Nederland dus best wel commotie over, maar toen sloeg dat ook wel een beetje over op Curaçao. Wat Ja. had jij ervan meegekregen? Waren er op Ja. Curaçao ook protesten? Ja, er waren zeker protesten op Curaçao van mensen die zeiden ja, het is een kinderfeest en het moet niet aangepast worden, et cetera en zo. En ja, wat jij zegt inderdaad, toen ik op Curaçao woonde, toen had ik helemaal geen last van Zwarte Piet of Sinterklaas. Maar pas in Nederland, toen het begon, toen was het van, oh ja, het is gelijk. En wat jij zegt, ben ik mee eens. Van laten we het aan het mensen over. Of ze, weet je, wel last van hebben. Maar tegelijkertijd, als zeg maar op de eilanden, ze houden het en het verandert niks. Dan gaat er ook niks in Nederland veranderen. Want op Nederland gaan ze zeggen, kijk, jullie zeggen dat het discriminatie is. Maar kijk, Ja. die Curaçaoenaars daar, die Ja. doen het ook. Ze hebben geen last van, toch? Dus als ze geen last van hebben, waarom zouden we hier in Nederland het anders doen? Dus ik denk dat het, ja, gewoon om het punt te ondersteunen, kunnen we op de eilanden, moeten we het ook gewoon roetveeg pieten maken en aanpassen. Ja. Mee eens. Ja? Ja, ik kan me ook daarin vinden. Nou, mooi zo. Echt, nou, bedankt. Jullie bedankt. Het was echt een leuke gesprek, interessant. Dankjewel, Sofami. Dankjewel, Kiria. Ja. Jullie bedankt.
Kirian, bedankt voor je openheid, je kennis die je met ons hebt gedeeld vandaag en voor je tijd. Het was een half uurtje gesprek, maar het was echt veel te kort om over dit onderwerp te praten. Dus we vragen aan jullie, ga het gesprek aan met je kennissen, met je vrienden en familie. Kijkers, luisteraars, bedankt voor het meekijken, bedankt voor het luisteren. En we hopen jullie te zien bij een volgende episode van de WeConnect podcast. Remember to share, like, subscribe, comment, let us know, tell us your story and stay connected. Bye bye!